Zanger Rinus van Drachten had het internet het ontploffen litten. Maar zijn nieuwste single, Doutsen. Doutsen, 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 doet ze hem uit of doet ze hem aan? Doutsen, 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 oh ik kan haar niet weerstaan. Doutsen, steeds als ik mijn ogen sluit. Dan droom ik, dan denk ik, doe ze hem aan of doe ze hem uit. Ja, zo kennen we de muziek van zanger Rinus in Tusken. Een slagerachtig deuntje, maar je vaak een vrouw in de haatrol. En vanzelfs ik zien vriendinnen Deborah. Meer dan 1 miljoen mensen zeggen de clip op Facebook en op YouTube. Om tafel zanger Rinus Dijkstra, manager Dennis Franken en uw eigen radiopresentator Johan Terpstra. Welkom heren nogmaals. Ja, het is Rinus een enorme hit op internet, hè? Ja, dat is hartstikke mooi, hè? Ja, van best plat bellen, ik moet je voorstellen. Nou, ik heb hier de telefoon thuis litten. Je is thuis litten? Ja, ik zit gewoon op werk. Ik denk, ik neem dat ding net mee. Hij is bewust thuis lezen litten? Ja. Zo, ik maar dat werkje en net de hele dag internet. En, want die mensen willen feliciteerfilmpjes en die willen dit en die willen dat. Die is even geen nog doen. Nee. Die is gewoon geen nog doen. Hey, even hoe de tekst, hè? Douwt ze hem aan of douwt ze hem uit? Schreef al die teksten zelf? Nou, die leer ik schreeuwen. Ja? Ja. Listen toch een oor. Ja. Want Dennis, er zit een heel team achter. Nou, niet een heel team hoor. Kijk, wij hebben gewoon de opdracht gekregen vanuit de bewindvoering van Rinus om hem goed te begeleiden. En Rinus, de ideeën komen altijd bij Rinus vandaan en wij hebben daar met 2 mensen daaromheen begeleiden wij hem wat. Carnaval stond weer voor de deur, hè? Ja, maar het idee komt bij die wel. Ja, Chantal, ik had eerst het liedje. Chantal komt bij me slapen, maar Chantal kwam niet langs. Chantal Jansen. Ja, die kwam niet langs. Nou, ik denk, met de carnaval moeten we weer iets nieuws hebben. En dus toch van de manier van Duitse komen. En de boren moet nieuw ondergoed hebben. En dan zie je allemaal Duitsen. Nou ja. Ja, nou ja, dan komt er idee bij ons terecht. En dan moeten we met z'n allen een leuke tekst van maken. En Rinus moet wel altijd de insteken voor de tekst. Nou, dan heb je Duitsen. En dan komt hem met, doe hem aan, doe hem uit. Nou ja, dat weet ik niet of ze hem aan of uit doet. Nee, dat is alweer nog de vraag vanzelfs. Maar wat komt er dan nou alweer op hem op Rinus? Ja, dus eigenlijk bij Rinus natuurlijk jaren geleden met de Romana op de scooters en alle hits daarachteraan. Marloes onder de douche. Eigenlijk elke keer als Rinus iets doet, dan in één keer ontploft. De douche begonnen, hè? Ontploft internet eigenlijk. Ja. En nou, vandaag van Pootnet, Editie NL, Omroep Friesland, zelfs 2 mensen van Omroep Friesland. 538, even staat op, overal wordt hij gedraaid. Rinus was vandaag aan het werk. Als ik hem uit zijn werk ga, dus je moet nou meekomen. We moeten naar Friesland. Ja, en nou zit hij hem hier en daar ben ik bijzonder content mee. Even naar Johan. Johan, dat is de DJ bij Omroep Friesland. Ja. Draait u nou dit nummer bij u op de radio? Ja, daar bak ik voort bovenop. Nee, we draaien het net. Het past eigenlijk net in een format. En een format is een heel nieuw woord, maar het eigenlijk, daar has van tevoren maken ze een kaart wat voor soort platen, wat voor soort muziek past bij een radiostation. Dat heeft alles te krijgen met de concurrentie die er in de merk is. En als er een bepaalde plaat draait, waarvan je denkt, nou ja, ik weet het of al uw harkers dat mooi vinden, ja, dan is dat een potentieel, nou ja, lastig plaatje, zeg maar. Ja. Maar ik leer is het dan net goed genoeg? Kan ik het dan zo zeggen? Nou, dat weet ik net. Maar ik denk eerlijk zijn dat Rinus een airplay nodig had. Het gaat vooral los op internet, op YouTube, op Facebook als je wat er gebeurt. Dus eigenlijk had er dat we hem draaien op de radio, had er eigenlijk net zo nodig. Nee, klopt het dat, Dennis? Gaat het je vooral om Facebook en op social media en dan komen er vanzelfs alweer optredens achter waar ik me zo vaststellen? Sowieso optredens. Kijk, er zijn natuurlijk wel gewoon stations als TV Oranje die er bijvoorbeeld wel heel veel draaien. Dus Nederlands lied komt wel aan bod. En ik begrijp heel goed dat een regionale zenders dat die moeten zich natuurlijk ook wel een beetje conformeren aan de grote nationale zenders. Dus maar die moeten wel een vorm aan houden. Die orenzenders, wordt het even wel draait? Ja hoor, gewoon de piratenzenders en je hebt een aantal tv-stations die heel veel clips draaien. En daar wordt het sowieso gedraaid. Ja. En heel veel internetstations die hem draaien. Van RTV Emmen tot aan de lokale omroepen. Eigenlijk alle lokale omroepen. Dus ik denk Nederlandse lied en ook wat Rinus maakt komt sowieso aan bod. En sowieso in het café gaat het altijd los natuurlijk. Ja, toch even een lastige vraag. Ja? Want is het ook een beetje leedvermaak dat het nou zo scoort?
Ik denk dat je die vraag wel vaker kregen, Hest. Ja, kijk, maar Rinus, heel belangrijk is, Rinus vindt het zelf vooral heel leuk. En dat willen wij ook graag. Nee, dan maken ze die net er ook om? Nee. Dat mensen erom lightje matten en dat het derde dat is misschien heel gezond. populair Lachen is. is gezond, hè? Lachen is gezond. Ja. Ja. Maar misschien is dan de cultstatus van Rinus belangrijker als de kwaliteit van het nummer. Nou, ik denk dat de nummers van Rinus in de loop der jaren wel wat serieuzer zijn geworden. Ook wel beter. Hè? In het begin dan werd er ook niks gedaan, niks aan begeleiding. Werd alles maar zo opgezet en ook weer wat valse dingen. We proberen hem nou ook zuiver te laten zingen. En met de computers van tegenwoordig kun je natuurlijk ook een beetje her en der wat opskruwen. Ja, keurig. Maar als je puur zocht naar het aantal hits, dan kun je toch eigenlijk zeggen dat Sto de meest populaire jongen van Friesland aller tijden. Ja toch? Dat zou eerlijk wat zeggen. Als je puur zocht naar het aantal hits. We hebben even een paar dingetjes op een rietje gezet. Kunnen we nou even een sjen dat het goed is? Het grote publiek leert zanger Rinus kennen in 2000 met Hey Marloes. De terugbraak. Hey Marloes, ben met je onder de douche. Hey ja ho. In kwartier volg je nog een paar nummers die het flink scoren op YouTube. Met Romana op de scooter is zijn grootste hit met het astronomische aantal van 4 miljoen joggers. Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. In wat mindere periode liep het Rinus met Doutzen weer een YouTube-topper in handen te hebben. Doutzen, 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 doet ze hem uit of doet ze hem aan. Zet dat, tien oren populaire Frieske artiesten. Dan staat Rinus in Friesland op Ierseme hechten. Nimm nie mij, ze zei je in haar. Ja, met die haar, ja, met die head, als du het doos maar mij. Ja, 628.000 voor de kast. Dat is peanuts. Ja. Toch? Ja. Vergeleken met die aantallen die Sto helst. Ja, ik ga in december nog bij de gast zitten in de zaal. Oh ja? Ja, in Lawaai. Ja. Maar wat vinden orenartiesten, de Friese artiesten eigenlijk van Rinus? Ja, ik denk dat er ook wel soort artiesten binnen, daar heb ik wel eerlijk geweest, die een heel soort energie in plaatsjes stoppen, in teksten scrollen en die denken van, nou ja, hoe doet Rinus dat? Want eigenlijk is het heel simpel, maar wel doeltreffend. Er zijn een soort mensen die erop zeggen. Ja, en jouwt ik de kracht aan van social media op dit stuit. Hè? Als er op een site komt zoals Dumpert bijvoorbeeld, met die clip, ja, dan gaat het gewoon los. Dat we dealt en dat just ik op onze Facebook-site. Ja, hij zit ook weer op Dumpert. En op Dumpert. Nou, en dat is wat de timing is perfect, want ik heb begrepen, maar carnaval, de eerste 15 optredens die zitten alweer in de agenda. Dat sowieso, ja. Oké, jongens, een heel soort dank voor Jim Jerwien en een heel soort succes met alle optredens, Rinus. En vorige week is de grondlegger van de muziek van mij overleden. Ja. John Bosman is overleden. Okay. Ja, degene die de roman op de scooter de tekst heeft gemaakt. Ja, die is overleden. Vorige week overleden. Nou, dat is dan weer spijtig om dit ja, maar wij gaan door, hè? Je gaat door. Nou, een heel soort succes.